Kulturu TV, Alston Sanayong is signing in. En zoals u weet, dan gaan we op pad voor de interview voor de belangrijke sma in Suriname. Maar ook toe de politicus en alles en nog veel meer. En we weten, wanneer we praten over Suriname, dan wang roots de I go about a kaseko. Een kaseko is een muziekstijl hier in Suriname, heel bekend. Ik heb het niet zozeer gehoord in het buitenlandje. Hier want to mix even eten en dergelijke. Maar vandaag gaan we in gesprek met de master of kaseko, de heer Imro Lioe A Njie. En wie de heer Imro Lioe A Njie niet kent, bij da mibosataki da ben je niet van Suriname hoor. Is dat het? Want de heer Imro Lioe A Njie, nou heeft de grondlegger te go about a kaseko music hier in Suriname. En ik ga proberen. Visma boto chamigo ta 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 fremayo, daar heb je één. En daar heb je volgens mij, nou je bent tegen me, takibo me, something like that. En Alston Sanayong, wij brengen het nieuws voor u. En wij zeggen ook, luister, onze Surinaamse artiesten moeten wij eren. En ano paste de mangwe, dat je nou op informatie, en ik blijf het zeggen, Papa Tochi was een van onze legends, maar we hebben geen informatie van Papa Tochi. Pe interview amang en takisa amang op tape ati. En vandaar dus dat we zeggen, Sranan poku. Ja, een nieuws voor Sranan poku moest bereik je ook toe. Alston Sanayong in gesprek met de heer Imro Lioe A Njie, de master of kaseko. Kulturu TV. En zoals ik eerder heb aangegeven, gaan we vandaag in gesprek met de heer Imro Lioe A Njie. De heer Imro Lioe A Njie, welkom in ons gesprek Kulturu TV. Dat want takito we dat Kulturu TV, dat we takip ching, we zien wang op ching na Surinaams, nieuws Nederlands, minus absoluut meneer Imro Lioe A Njie etak moro. Maar ik ga direct met de deur in huis vallen. De heer Imro Lioe A Njie, hoe oud is de heer Imro Lioe A Njie? En voor welke band heeft de heer Imro Lioe A Njie gespeeld? Dat is de eerste vraag. Dat we got op een historie. Kijk, de eerste vraag, wat was de eerste vraag? Hoe oud is de heer Imro Lioe A Njie? 70 plus 8. Nee, 78. Jawel, Ja. waarop hij trots is. Ja, duidelijk. Dus ik leun tegen de 80. Want dit jaar doen het hier morgen dan. Ja, duidelijk. Ja. En de heer Imro Lioe A Njie, hoe is het allemaal begonnen in uw jonge jaren? Toch? Dus eigenlijk, voor zo'n comité aan master kaseko uwan sabi, met de heer Imro Lioe A Njie beginnen aan poku. Toen ik 19 jaar oud was, begon ik in shows in Italia, Bellevue, Staren. Met artiesten als Theo Bijloot, Oscar Harris, Alphonse Wieringen, maar een heleboel van die kerels. En nadien ben ik in een band geweest, Golden Star, met militairen. Ja. En nadien was ik in Latinos en ik heb daar gespeeld 10 jaren. En van die 10 jaren heb ik ex-masters opgericht. Oh, sorry. Ik heb ook in Latinos gespeeld hoor. En Kaseko Masters. Maar Kaseko Masters was top. Met Kaseko Masters heb ik meer furoren gemaakt. Ja, kaseko master. Ja. Maar u hebt het over 19 jaar. Dus maar wat was uw drang aan poku? Gewoon die meneer Imro Lioe A Njie kwam microfoon, meneer, of hoe is het daaraan toegegaan? Muziek is iets dat in je moet zitten. En het zit in me nog steeds. En zo ben ik begonnen. Toen die man van Golden Star me zeggen, meneer wat ging, hij is al overleden. Hij heeft gehoord dat ik goed kan zingen. Heeft hij contact met me gemaakt en ik ben toen in Golden Star geweest. Heel prettige tijd. Yes man. Ja. En u bent nooit op zangles geweest? Zangles? Ja. Nooit. Ga voor God. Ga voor God. Ja. Ga voor God. En kunnen we zeggen dat vanaf de oprichting van Kaseko Master, dat drape eigenlijk aan populariteit komt?
Jawel, jawel. Met Mighty Philip, met de heer Adderley, noem maar op. En Kaseko Masters was een groep. Wanneer, vroeger speelde je non-stop toch? Organisatie. Ja. Dan heb je 2 muziekgroepen tegenover elkaar. Kaseko Masters hier, Latinos daar, of Ria Sranan daar. En we hebben furore gemaakt. Kaseko Masters is de band, Surinaamse band die voor het eerst naar Nederland is geweest. Als Surinaamse band? Ja. Oké. We zijn 3 keer naar Nederland geweest. En België. En nog iets. Carifesta begon. En ik ben Suriname vertegenwoordiger op Carifesta. Nice. Yes. Nice. En dat was in welk land? Jamaica, Trinidad, Cuba, Ghana. Dus bijna mee kwam weer het reis. Ja, ja, klap. Maar Imro Lioe A Njie, eigenlijk hoe ik desma start, maar het is altijd leuk wanneer de mensen, zoals je ziet in Suriname, ik weet niet als u eens met me bent, de maïere apoku maar de mano sabamang. Sa esinga poku. Dus mina sap if enough sing maar her poku maar if you want trotje want sa even make des maïere dat is maar sap oh na man die jong. Na fosidei mi beshiu vive tak makandra pa lobi srepi ma diwi seti libi pugo moro fara you take you crossi Proisigo na watrawa. Oké dan, origineel. En wie het niet kent, zou ik zeggen, ga een beetje googlen of vraag aan je moeder en je vader wie Imro Lioe A Njie is. Dat zullen wij moeten kennen, we zijn van een oude stempel. Ja, klopt. Ja. En tijdens de periode Kaseko Master, so mabe de band sabe rigeri apisten dat sabe aba aflur amata. Ria Sranan, Conto Latinos, die 3. Die 3. Ja. Kaseko Masters heeft furore gemaakt meer dan die 3. Maar als die begon Kaseko Masters begin bloeien. Ja. En we hebben het steen goed gedaan, man. Ja. Kaseko Masters is Suriname gaan vertegenwoordigen in Cuba. En ik was toen al in Kaseko Masters. Ja. We hebben Cuba flink op hete kolen gezet daar. Ja, man. En die periode, hoe was het? Hoe was het poku gebeuren? Was het ook, abede ook toelik van, men noemt het positieve concurrentie toch? Met de bands elkaar. Maar usabi ook toe concurrentie pe eigenlijk sollicite mij fitty. Je weet je toch? En hoe was de sfeer in die tijd? Kijk, ik ben een man, ik zeg de dingen zoals ze zijn. Wie me kwalijk wil nemen, mag. Wie me niet kwalijk neemt, mag ook. Ja. Maar de muziek van de Kaseko Masters, Kaseko muziek, is een rommel geworden. Mannen zeggen ze spelen Kaboela. Wat is Kaboela? Zo nemen die mannen dingen over van het buitenland. Je moet je eigen dingen spelen, je bent nationalist, je bent Sranan, prezen naar Kaseko. Want die Surinaamse muziek heeft een geweldig goede ritme. Ja. Toch? En je moet ook creatief zijn. Je moet liederen kunnen schrijven, dus componeren. Ja. Ja toch? En als je kan componeren, dan schap je het ver. Ik heb ook bepaalde liederen geschreven en uitgevoerd. Zoals die eerste wat ik zo net gezongen heb. Ja. Ik heb geschreven naar Fosidei, Luku van de Manjalai. Toen was ik in Latinos. Ik heb geschreven Konamisei. Visman Boto. Ja, ik heb een heleboel liederen geschreven, man. Luku van is er naar Oma Mooi. Ja. Ja, toch? Nee, niet voor en gevaarlijk, man. Ja, en als u kijkt naar, want eigenlijk Imro nakwa stap wel me even, toch, tapakabula gebeuren, maar zo meteen kom ik terug erop over heden ten dagen muziek, kaseko muziek, toch? Maar laten we even weer een paar stappen achteruit maken en ze noemen u master of kaseko.
Ja. En ik weet, we hebben ook de heer Lieve Hugo gehad en hij is de king of kaseko. De periode van u, was u na Lieve Hugo, de periode? Nee. Lieve Hugo speelde in Washboard, een band Washboard. Ja. En ik was in Kaseko Masters. En Lieve Hugo en ik hadden een sterke band. Daarom zeg ik altijd, wanneer ik een interview afsta, zeg ik het altijd. Lieve Hugo wist dat hij niet lang meer had om te leven. En waarom? We zaten een keertje aan een borreltafel. En hij zei me, Imro, 10 minuten de moro. En je wil me zitten kaseko gemoro varen. En toen hij hier was gekomen om op te treden, pond buiten, is hij ziek geworden. Is hij weer naar Nederland vertrokken. En in Nederland is hij gestorven. Maar man, ben je een trange artiest, man. Met een goede stem ook. Wat de mensen zoeken, moet je hem geven. Ja, toch? En die goede stem, toch? Wat verstaat u onder een goede stem? Want dat is een belangrijke vraag voor de artiesten nu. Mooi zo. Je moet een goede stemband hebben. Die kleur van je stem bepaalt de mooi van je stemband. Dat is het. Je moet kunnen concurreren, daarom moet je... En wanneer je een lied zingt, moet je niet forcerend ademhalen hebben. Je hebt, een zanger moet hebben, maïstechniek. Ja. Ja. Je maïstechniek, je moet show geven. Wanneer dat, je noemt dat wel bobo. Ja. Je moet show geven wanneer je zingt. Je bent artiest. Je moet mensen op je handen proberen te krijgen. Want muziek, ik zeg het je eerlijk, kaseko muziek is de mooiste muziek op de wereld. Ja. Daarom kan ik kan me niet voorstellen dat de jeugdige jongens van nu allerlei rommel spelen en dat is kaseko. Het is geen kaseko spelen zo. De echte kaseko hebben washboard en kaseko masters gespeeld. Ja. Ik zeg het u. Ja. En nog steeds de heer Imro Lioe A Njie. De heer Imro Lioe A Njie, u hebt het gehad over stembanden en al. Laat me deze vraag stellen. Heeft u een track met de heer Lieve Hugo? Hoe een trek? Dus een track uitgebracht? Samen? Nee. Maar waarom is dat niet geschied? Want dat is legend toch? Legend? Ja. Waarom het niet geschied is? Omdat je veel concurrentie had vroeger. En Lieve Hugo probeerde zijn eigen imago te behouden. Ja. En dat was het ook bij mij. Die man zei me, Imro, we zien nooit samen op Borokko's zeggen. Want we dan een matieschap, een vriendschap, nee, de moro. Want in de muziekbarra, hier in Suriname, heb je veel jaloerse mensen hoor. Kijk dan, dat wordt mijn next question. Wanneer Imro Lioe A Njie nou echt een poku man. Was je nak me stappen go vooruit. Toch? Maar je nak me stappen go vooruit. Want dat zou mijn next question zijn. Want in a poku business, want ik heb ook poku gespeeld, sabi toch? We playen een kaseko. We komen elkaar in kaseko. We playen een soort kaseko. Een soort kaseko. Toch? Want in uw oren is het iets anders. En in a poku business, je ziet soms wat afgunsende. Toch? Ik heb mensen ontmoet die normaliter met hun eigen microfoons lopen. Ja. Weet je, omdat ze bang zijn voor zwarte magie. Hebt u dat ook eens meegemaakt in uw carrière? Zeker. Het is niet één keer, het is niet twee keer. Meerdere malen. Maar ja, wanneer je een echt gelovig mens bent en je houdt van de man daarboven en je bent elke ochtend tot die man daarboven, dan hoort hij je gebed.
En dat je shoot. Daarom is niets meer overkomen. Zoveel dingen hebben mensen geprobeerd. Maar we zijn achterwege gebleven. En minimaal, ik zeg, alle dingen is vrij open. Ik heb ook last gehad van vrouwen. Ja. Ja, man, wat kan dat weer festival? Ja. Maar vrouwen, haar een beetje meer. Maar nou ja, het was een go. Ja. En met diezelfde vrouw heb ik 3 kinderen gehad in Holland. Ja. Nice. Ja. Dus kan. En dan moet ik nog één ding zeggen. De artiesten van vroeger. Dat moet ik ze meegeven. De artiesten van vroeger droegen netjes. Want wanneer je op het podium komt, moet je schijnen. Je moet shine. Ja. En de artiesten van vroeger, als ze om 9 uur moesten beginnen, dan ben ik 4:15 op de plaats. In Wakti. Ja. Verkennen, apprecie, alles. Ja, in Wakti huwelijk leider om te komen, om te beginnen. Maar die jongens van nu, Malati? ze werken niet met leeftijd. Ja. No. Je moet met leeftijd werken. Want nou man, ik ga je iets zeggen. We zijn Latino's. Dan moesten we voor de jaren gaan spelen. In Rambola weg. Maar de leider van de meneer Maturin, die was laat. En toen zei ik aan die meneer Maturin, die laat die jongen, hoe lang met nap jij ook van bent? Ja. Ja, dan dat hier. Heb ik mijn brampies gepakt, meteen dat ik aan jullie. Vanaf die dag ben ik nooit meer in Latino's geweest. Nooit meer? Nooit meer. Ik heb 10 jaar gespeeld met Latino's. Ja. Met 10 jaar aan, 10 dagen. Is geen 10 weken, is geen 10 maanden, 10 jaar. Ja. Duidelijk. We zien hier wat we ook nog kenbaar moeten maken. Ben je ready, Flo? Wat we ook kenbaar moeten maken is dat mede door tussenkomst van de heer Florida, meer bekend als Humble, hè? Humble, hebben wij gezegd van luister naar Matakiere. En zoals u dat hebt gehoord in het gesprek van Florida, dat hij zegt van luister, we moeten de mensen eren. Isabi toch, de mensen eigenlijk kapapasigoenu opo. We moeten die mensen eren. En Florida, je hebt me gecontact. En Isabi, unu te ego about a eer die unu Surinaamse artiest. Maar niet alleen een Surinaamse artiest, maar een Surinamer. Zijn we altijd bereid om dat te doen, Culturo TV. Zoals u weet. En u bent zelfs ook een legend, als u het aan mij vraagt. Want als ik hoor naar het gesprek welke wij gehad hebben. Tak Lakas, La Rouge, oprichter ng Arisot Sanati, dan vind ik het fijn van je dat je master air. Isabi, en van waar het initiatief? Goeiedag mensen, iedereen, alle kijkers in Nederland, België, Suriname, overal. Ja, ik meneer Imro Lioe A Njie, een master. Mofeli Antjinso, a meneer is na a master of the masters. Ja. Ja, 100%. En daarom voel ik me vereerd en blij om hem in het zonnetje te zetten. Ja. Vandaag. Ja. Nee, duidelijk. En wat heb je voor de heer Imro gebracht? Nou, wat ik voor meneer Imro heb gebracht is een hele mooie roos. Ja, die wil ik alvast aan hem geven. En ik heb ook een schaal met fruit. Ja. Alsjeblieft. Dit is voor u, alsjeblieft. Alsjeblieft. Dit is een roos, omdat ik zoveel van u hou en zoveel luisteraars en muzikanten houden ook van u. Namens mij dan geef ik het, namens iedereen geef ik deze mooie roos aan u. En als ik nog heel even mag. Want aan meneer die ziet dus zo het is namelijk zo dat ik ben meneer
laatst op komen bezoeken. In Huizen Asiana. Ja. En we begonnen te praten. En, Oh, nice. en deze meneer, het is geen award, maar het is een beker. Want ik vind dat meneer Luanje. Mag ook knap zeggen, meneer Luanje. Ja. Meneer Luanje, ik vind u en velen vinden u een kampioen. Dit is aan een voetbalbeker. Zij winnen naar voetbal, die winnen eerste prijs. Ja. Maar hier staat geschreven, namens Kleba, hè. Kleba heeft dit voor me geschreven. Ja, oké, nice man. Drenthe Kleba? Ja, Ja. van de Fayajanstraat, bij zijn drukkerij, met accent, hoeveel moet ik je betalen hiervoor? Atak no, in afpai. Want ik zat meneer Imro en ik fan van meneer Imro. Ja. Dus het is vrijblijvend. Ja, 100. Respect, power to Kleba. Ja, maar respect Kleba. Ja, dus hier staat geschreven, beste kaseko zanger Imro Lioe. Ja. En die wil ik graag aan u overhandigen. Met alle grachten neem ik het. Alsjeblieft. Hier is een zanger. Met alle lobby. Alsjeblieft. En bedankt. Mooi. Abu, ik kan het hier inzetten. Mooi. Je kan hem daar plaatsen, we gaan hem zo meteen in beeld brengen. Mooi. Mooi, Torie. Ja man, 100. Ik ga u dan enkele vragen stellen, meneer Imro Lioe. En u kunt weer zitten. U kunt weer plaatsnemen. Sang, aroko hippie jongen, sang Gersma Award. Ja. De heer Imro Lioe, hoe voelt het aan? Tenminste, voordat ik de vraag stel, op hetgeen wat Florida heeft gedaan, wil ik dan even vragen. Een waardering van de Surinaamse artiesten wanneer het komt op een waardering. No. Ik heb je zo net gezegd. Als iemand iets goeds doet, moet je de persoon waarderen. En deze waardering heb ik aangenomen. Met veel liefde. Wat niemand ooit met me heeft gedaan, heeft de heer Floor gedaan. En ik ben hem dankbaar. Flo, je hoort het. Hij weet de waardering van een Surinaamse artiest. En dat is voor mij acceptabel. Dank u wel, meneer Floor. Dank u wel. Alsjeblieft, meneer Imro. Ja. En ook namens mijn zalig vader, want dan herde Ja. bedrijf de poku fi ina osso. En abel lop asten fi gevallen. Sinds de poku fu conjunto Latinos. Ja, ik van de manjalai. Van de manjalai. Furu de taki. Mati Kongono. Mati Kongono. Tiki wegonaki. Teki tiki wegonaki. Redi borsu. Naki ready borsu de fado afrua. Road Barsha. Ja. Kroi pigona inwa o. Leki wa alata. Leki wa alata. Dati no torobi. Dati no trobi. Ala MP sakalai. Ala MP sakalai. Ramisi nom siu. Bragmisi no siu. Dati milasi. Ja. Oké dan. Ja. Yes. En ja, sorry maar herde apokudis de ede. En herde met draaien toe vanaf YouTube. Ja. En Asana, ja, het is u gewoon gegund. U bent een hele lieve, aardige man. En ja, meneer Rozenblad heeft dat ook gezegd, dat u een hele aardige, beschaafde meneer bent. Ja, tuurlijk. Ja, de kapper, hè, Rozenblad. Ja. Ja, dus ja. Dus bij deze is het u gegund. En we zouden de muzikanten meer moeten eren.
Maar ik denk wel dat meneer Imro Lioe A Njie het zeker heeft verdiend. Ja. Jawel. Ja. Gracias, gracias. Ja. Zeker, zeker, 100%. Want Uno schrijft me op de poku via Grokon kaseko. Weet je dat? Maar Imro Lioe A Njie, wanneer het komt op de songs, stok voor de lyrics ben ik motto fa, meneer Imro Lioe A Njie ben ik gosti schrijf je de poku, want meneer wa roodborst en dan gewoon ilu kwa manya, want die dat schrijf a poku. Staat als een paal boven water. Ik zing voor mensen, ik zing voor vruchten. Ja. Ik mag niet klagen. En het heeft me goed gedaan. Kijk, muziek is iets dat ver gaat. Motegi was dat niet. Ik werkte bij de SVB, Surinaamse voetbalbond op kantoor. Samen met een oude scheidsrechter, meneer Freddy Goedhart. En plotseling hoorde ik op die deur van mijn kamer iemand klopte. Bam, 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 bam. En ik zei, wie daar? En toen hoorde ik, die mevrouw van meneer zo. Ja. En ik zei, komt u binnen? En die vrouw zei tegen me, meneer Imro A Njie, kom. Met jou voorstel komt die want me verrast. Ja, Wallis heette die man. Mina Wallis den na osomone taki. En toen heb ik haar gevraagd, wat jullie nou man kan doen oso dat jonge man taki? Ja. Hoe dan? En toen heeft ze gezegd, mami vooral samen naar bed voor meneer Imro. Ja. En toen dat moment is aangebroken. Toen we begonnen te musiceren. Weet je dat een vrouw naar een man komt direct die dag? Zo van apokucha lobby. Yes. Ja, music is love, man. En na een paar maanden is die man overleden. Wallis. Ja. Ja. Dus je ziet, muziek is sterk. Muziek brengt liefde in huis. Ja. Ja. Nee, duidelijk. En de heer Imro Lioe A Njie, wanneer we even weer verder gaan in de geschiedenis, wat zijn het dieptepunt dat je mee in je muziekcarrière? Dieptepunt. Dat is maar bezig op Chirmi. Dat is het dieptepunt van mij. Maar die bijima daarboven die zeggen nou aan elkaar, dat gaat niet door. En hoogtepunt? Hoogtepunt. Kijk, dit is een van de hoogste punten die ik kan zeggen. Ik heb hoogtepunten gekend, maar dit is de hoogste punt. De waardering. Het respect. En die man dwingt het af, dus ik moet die man ook respecteren. Ja, klopt. Ja, toch? En bij de verschillende, want kijk, een naam zoals Lioe A Njie is niet weg te denken wanneer het gaat om de geschiedenis. Isabi, toch? Van de muziek, ja. Van de muziek van Suriname. Toch? Ooit nog man ook kom je tegemoet dat je naar directoraat cultuur, dat je handtekening moet plaatsen, dat je legend, Isabi en dergelijke, nooit aan regering tikma, wat occasie voor giwa eer, weet u, et cetera. De regering, toen was die man minister van Onderwijs, Ronald Venetiaan. Ja. Hij heeft het zo ver gemaakt dat ik Suriname ben gaan vertegenwoordigen in Carivestas. Oké. En toen hadden ze de militaire Carivesta band bijeengebracht. Met meneer Cederboom en dergelijke. Ja. En het is echt goed gegaan. Want toen waren we in Cuba. Ja. Dus ik ben in Cuba, Trinidad, Cuba, Jamaica, Ghana. Wat wil ik meer hebben? Ik heb genoten van mijn zang. Ja, klopt. En de heer Lioe A Njie, u hebt genoten, weet u, je reizen naar allerlei soort zandati. En als u kijkt van de periode toen u bij
vanaf je begin play poku, 19 jaar toch? Ja. 19 jaar, naar nu. Wat kunnen we zeggen sampai ng kaseko? Is het hetzelfde of want to band het is een play kaseko het naar u horen? Nee. Ik zeg keihard nee. Kijk, die mannen zingen tegenwoordig liederen met 2 regels. Een zanger staat op het podium, die man zingt bepaalde dingen. Ga die man vragen wat hij heeft gezongen. Als hij zelf verstaat wat hij gezongen heeft. Maar omdat hij kan je niet zeggen. Want wat hij daar gezongen heeft heeft geen Inhoud. geen inhoud. Ja. En ik hou ervan om liederen met inhoud te zingen en te schrijven. Kola missie, kola kan die bana serepi. Look wat is er nou om mooi. Want dat is ook een van die dingen zo. De jeugdige jongens van nu zeggen denigrerend over vrouwen. Ja. Maar deze man nooit. Nooit. Nee, duidelijk. En als we kijken naar de nieuwe generatie, de young boys zijn playa pokuno. Laten we echt gaan naar de jonge generatie hoor. Want je hebt Damindri, je hebt de Malik Generals, de man playa poku mooi lang akba, update. Wins van de mij staan niet, maar de man playa poku. Zo heb je enkele bands. Maar de jonge generatie. Toch? Je hebt een nieuw style, een even anders en dergelijke. Maar ik geef meneer Imro Lioe A Njie waardering. Maar ik kan ook voor actie. Waaraan moet ik werken? Isabi? Nou, waar ze daaraan moeten werken? Ze moeten werken aan mijn techniek. Ze moeten niet roken. Want dat brengt gevaar in je keel. Soms kan je schors worden. Maar kijk, ik kan je zeggen. Nooit niet schor. Omdat ik het van boven heb gehad. Ja. En als je iets van boven hebt gehad, anapori. Nooit. Nada. Never. Weg van de slavernij, op zoek naar vrijheid. En die vrijheid vindt ze. Ik zou dit willen zien. Ik zou ook tijd van ons leren willen zien. Spiritualiteit is nu eigenlijk een natuurkracht. Een structuur in ons mensen, in de natuur waar we allemaal uit kunnen putten. Je bent nooit Laat me alleen. niet regeren door angst. Als je werkelijk vrij bent. One let me tell you about. They call her crazy, but at least she's free. Colonizer trying to Ja. En im apang krasi sting te sing kaseko? Aan op Chinso. Want ik hoor bepaalde, kijk, ik kan niet het oordelen hoor, maar als ik soms luister naar bepaalde mensen, artiesten, dan is het bepaalde maar stenocratie. Weet je, terwijl ik van meneer Imro Lioe A Njie hoor aan Mike Damahari. Fietsman, dans is spankba. Weet je, maar wat is het geheim daarachter? Het is geen geheim daarachter. Mijn stem is mooi. Ik heb een goede stem van die man daarboven gehad. Want, laten we eerlijk zijn, zomaar ga je niet op een podium klimmen en starten hoor. Nee, het moet in je zijn, het moet je gegeven worden. Door die bieman daar in de lucht. Ja man. En als ik daarover iets mag zeggen. Ja, tuurlijk. Dus minanga meneer Lioe A Njie. Dus dan zing laatst. Dan moet ik meneer tak. Je zingt boem etere. Dan moet accent tak. Ino sawa koto aan poku. In een studio. Met jari go naar een studio go zingen. Atak ja. Zo gezegd, zo gedaan. Ik heb de studio van Mel en Robin en Robba gebeld. Ja, in Livorno. En na 2 dagen zaten we in de studio met meneer Imro.
Ja. En meneer Imro Bogof, go singi wan poku no mo. Om en poku i denk hoe meki. Asing. Siksi poku. 6 liederen. En er is kraatje gespeeld en drum. En met zijn stem. En dus dan, ja, ik heb niet zo lang meer hier tijdens mijn vakantie. Dan moet ik weer naar Nederland. Maar dan, dus daar heb ik niet genoeg tijd om de basgitaar en de gitaar en keyboard en saxofoon blaas ervoor te dragen, zeg maar. Dus dan ga ik het meenemen, het bandje. En dan ga ik het in Nederland gaan we het eraan werken. Ja, en ik heb al 2 mensen gebeld. Ja, en eentje is Wijntje en de andere is Roppa. Wijntje is de gitarist en Roppa is de blazer. En ik ga zelf ook blazen en het koor zingen. Maar we gaan het doen met de band Sometimes. En Jonna gaat ook meewerken eraan. Branco, Bernie, Pico en Poco. En Donnie, de zoon van Stoffie. Dus zo gaan we het doen en we gaan er iets heel moois van maken. Dus binnen een maand eigenlijk moet hij ready zijn en dan kunnen de mensen mooie liederen van Imro Lioe A Njie verwachten. Ja. Nou, heer CD, als ik hoor dat we 6 tracks hebben, toch? De heer Lioe A Njie, maar ik hoor hier dat de heer Florida u heeft gevraagd om even naar een studio te gaan, toch? Maar bent u zelfs nog actief in de muziekwereld? Nee. Ik heb die groep ex-masters overgedragen aan die zonen van me. Maar bestaat ex-master nog? Jawel. Oké. Je kan poren, je kan het niet afwassen. Je moet ermee blijven, want dan successen heb ik gemaakt met ex-masters. Ja. Je kan die band niet wegdenken toch? Ja, duidelijk. Is er nog iets dat meneer Lioe A Njie zou willen bereiken in haar levensjaar na poku? Nee. Nee, echt niet. Ik heb mijn tijd gehad. Ik heb een goede stem. Ik heb shows. Ik heb mijn techniek. Dat zijn alles wat een zanger moet hebben. Je moet je moet mijn techniek hebben. Je moet showtechniek hebben. Ja. Alles wat techniek in Abi. Ja hoor. En wanneer je artiest bent, als je een goede stem hebt, heb je een goede stem. Maar als je het niet hebt, heb je het niet. Want dan ook gewoon boeren. Ja. Duidelijke taal. De heer... Alles mas. Florida water. Sweet salt water man. Mi body. Imro Lioe A Njie live in de studio. Imro Lioe A Njie meets Florida water. Bonsani. Bas Berg is klaar met de saxofoon. Yes, en ik ben blij dat ik een bijdrage heb mogen leveren aan dit prachtige product. Big op Imro Lioe A Njie, blik op de legend Funu. Meku koma kanda poku na lobby. Lobby da basi. Ciao. Meta studio man. Maar wat moet je spelen dan? Bas Berg in Ola. Bas Berg. Meneer Imro Lioe A Njie poku. Nieuw. Hoe let op standby en kom. Meta, standby. De heer Lioe A Njie, we gaan zoetjes naar het einde. Sana een geheim voor een band in stand. Want we zien bepaalde man voeren voor de jongeren. Maar ik ga op een band, kan ik 2 artiesten, 2 neefjes of wang. Weet je, de maar Broko of soms gaat hij naar Nederland. Ja, maar ik ben band Jana Baka, maar ik ga in wang en daar. Weet je, wat is die boodschap naar zulke mensen toe? Artiesten toe. Ten eerste moet je goed leiderschap hebben. Een van die mannen is deze man die hier zit bij je. Ja. Floor. Ik heb het opgemerkt bij hem, maar ik had hem niet gezegd, want hij moet tegen. Hij is een van de goede leiders die goed kan managen. Ja. Hij heeft managementkwaliteiten om dat uit te voeren.
En hij moet zo doorgaan. Ik was een jong boy, Tjare Waka. En ik moet je dankbaar zijn voor die waardering wat je me hebt gegeven. Heel graag gedaan. Dank u wel. Nee, duidelijk. En waarom heeft u nooit gekozen om naar Nederland te gaan? Kort en krachtig. Kort en krachtig. Kort en krachtig. Ja. Ik ben een nationalist. Nice, ja. Nationalist. Ja, dat ben ik. Je gaat Suriname nooit verlaten. Voor een ander land? Ja, voor de anderen. Nooit. Ik ben 3 keer in Nederland geweest. Vooral en vooral als je niet blijft hier. Ik dacht nee, ik ga weer naar Suriname. Daar is niet voor mij. Wat moet ik daar doen? Hier is van mij. Hier heb ik mijn carrière opgebouwd. En mijn carrière heb ik zo ver gebracht in verschillende landen. België, wel 3 keer. Toch? En ik moet niet klagen. Ik heb het goed gehad. Ik ben blij dat ik als Surinaamse artiest de muziek van Suriname goed heb gehouden en hoog heb gehouden. Want ik denk Chimboy nodig, die mannen spelen gewoon rommel. Je was ook Kaboela. Wat is Kaboela? Nonsens. Suriname heeft zijn eigen muziek, dat is Creole poku, Nengere poku, kaseko. En ik ben diep geworteld in dat ding. Daarom heb ik carrière goed gemaakt. Ik heb zoveel landen bezocht op Carifesta. Suriname gaan vertegenwoordigen. Van morgen ben poer, dat zou het niet lukken. Maar de staat heeft altijd bepaald. Carifesta, dat wil zeggen Caribische ontwikkeling, muziekontwikkeling. Ik ben Suriname gaan vertegenwoordigen. Cuba, Trinidad, Jamaica, Ghana, België, Nederland 3 keer. Moet ik niet tevreden zijn. En vooraf aan om die pijpoer. Staat paying. Maar dat is altijd nice, omdat als de staat voor je betaalt, dan is het ook de waardering eigenlijk die de staat aan je geeft. Ja. En die krijg ik een waardering van meneer Floor. Ja. Dus ik denk dat ik me bij hem nog buiten. Duidelijk. De heer Imro Lioe A Njie. Zoals we op beeld zien, dan willen we sowieso de heer Florida, de heer Hummel, ja toch, Gilbert, Hammel Gilbert, willen we sowieso bedanken. Mijn moeder is plet. Ja. Erkent mijn zak. Geboren plet. Juist. Toch willen wij jou bedanken, Isabi toch, voor initiatief die sa you teki voor als Sranan artiest die. En als u het aan mij vraagt, moet dit gebeuren de asma de in Libi. Ja. Toch, want vaak genoeg zien we dat na paste. Laten we afklappen. We klappen af, ja, meneer Imro, paste desma dede, dat we want doen sanigi desma. Toch, en ik blijf het zeggen, al hoe klein het is, Isabi, voor meneer Imro Lioe A Njie nou een biggie sani you do jaso. En zoals u ziet daar een fruitman, lik van een fruitman de abakove, ananas, a dragon fruit, nanga a roodborstje, precies alasan moest go shooten nanga meneer Lioe A Njie. En we willen u ook bedanken, de heer Imro Lioe A Njie, dat a bijdrage sa jullie vergie als Surinaamse muziek, dat we dat waarderen. Vandaar dat wij ook zeggen van met de tussenkomst van Florida, dat we zeggen van luister, deze mensen moeten we in beeld brengen. Je sabi toch? We deden het al, maar die amate met tak Imro, dan met tak no, we shoot direct. Weet je, want dat hebben we al voorheen gedaan met artiesten. Dus wat wij zeggen is keep doing the good job. Want je bent nog steeds in leven en if me taki go in de studio dat want tak poku desa a job e godoro. Pokulai. Ta furo din naman kasi? Ano optimiso? Okay. Wat is wat? Eén ding. Laat me mijn dank uitbrengen naar de heer Floor toe. Ja. Grand Annie. Bigi Grand Annie. Graag gedaan.
Tangi, dank u wel. En tot slot, wat is uw boodschap naar de Surinaamse artiesten? Die van nu en van vroeger. Die van nu, overal. Dat ze hun best harder moeten doen. En iedereen wat ze zingen, ze moeten met goede inhoud, goede teksten komen. Ja. Dan zullen ze het verskoppen zoals ik het heb geslapt. En ik moet jij ook dank zeggen voor die opname. Brada Flora, Ja, Brada. graag gedaan. We kunnen het niet afsluiten dat uno Jerewasani, meneer Imro. De mic is yours. Say wat je er. Eigenlijk afisma, ja, willen we afisma. Ik ken zoveel liederen van je hoor, dus... Nee, voer het ook. Ja. Moet je op die schets. Vis ma boto chamigo na braliba. Prima yo, prima yo. Bijis ma boto chamigo na shola. Prima yo, prima yo. Teken. Ja. En die soul? Want kaseko na soul, go sama. Ja, boensol. Inhoud. Ja. Oh. Ik heb het al gezongen voor je na voor CD. Ja toch? Flo? Ja, heel graag gedaan. Nogmaals, u heeft het verdiend. 100%. En dadelijk moet blazen op zo'n saxofoon, op PC saxofoon. Komt er bij je. Die meneer Imro Lioe A Njie. Ja man. De baas. De baas, duidelijke taal. En we gaan even zo'n award in beeld brengen. Zoals u ziet, dan heb je hem hier. En dit is hem. Imro Lioe A Njie, de kaseko zanger. En u ziet het hier De beste zo. kaseko-zanger. Beste kaseko zanger. En zoals u Aller tijden. ziet, de aller tijden. En zoals u ziet, dan hebt u daar een persoon met een microfoon in zijn hand. En als u het aan mij vraagt, heel mooi. En mi vira roko ano de plastic wa hebi. Roko hebi. En als Tanzania was hier op locatie waar we het gesprek hadden met de heer Imro Lioe A Njie. En zoals u weet, Kulturu TV, ik go tap locatie voor Goluku. Zo naar de Orupo Kumang, we go politiek, alles in we go. Dus heb je item, meld ons en dan zijn we op locatie om dit verslag voor u te brengen staan in Suriname, Nederland, België. Te in Irak wa bismaya meneer. Ala de mai wen kontra pe de mai fetti drap tas pe de mai fetti no de. Oekraïne ja maar wat masa ite utaka iwe valaki jaar hè. Dus overal Kulturu TV. Ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang, we Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu nieuws, pas de vastrat is respontu. Unde baniu, sadef arkina nieuws. Kulturu nieuws, pas de vastrat is respontu. Suriname zo'n hele klan, maar go dep die hele kwan. We zie alas my sari,
Alas my bari, ma e fu bondru kwawang. Tak wesre ka mama Sranan.